ben hier op het natuurlijk podium in Vrenscher, vlakbij het Stadhuis. Maar vooral vlakbij het planetarium. Want dat speelt natuurlijk als een heel belangrijk onderdeel van de Nederlandse kanon van de geschiedenis. Het IJzerga toch een heel koninklijk plak, zou ik maar zeggen. Dus die komt uit het planetarium, die hebben we toch maar even waarom hellen. Je hebt dus een acteur die IJzerga speelt? Nee, bij IJzerga. IJzerga. Dan hier zo meteen, ik lees het wel even vast wat uit, dan komt de ijsbaan. Die laat er eigenlijk op het eind van het Martini-plantsoen. Echt ijs? Nee, kunstijs. Kunststofijs, moet ik eigenlijk zeggen. Dus hier komt het ijs, hier komt de koekhappen en sopie. Daar krijgen we het koekhappen. Maar dat is gewoon met sopie erbij. Maar jij hebt het toch geen smokkelijk hem? Ja. Dat heb ik toch een beetje bij het klassieke. En wij dus eigenlijk het chanticoor. Het chanticoor? Is dat ook een chanticoor? Nee. Die mag hem Ja, precies. Ja, dat je op het de meer, achtergrond. dat je het Ja, dan bij de meer, haven, hè? dat je het meer bij de visserij Ja, en de haven. Dus zij hebben het wel verdeeld. Zo, hier begint dat universitair gebeuren. Een boekenmarkt. Daar rennen hier een paar mooie gekleide professoren verzeld. Van die mooie portretten, die stappen ik even uit hun portret. Nou, en die lieten dus zien dat er ook wel een academisch verleden in Vrenscher wist is. Zodat hij dus keurig vindt. En hondenstrand verzeld. Maar die hebben de popzuigers al besteld. Dus dat moet het helemaal skeer maken. Nou, hier ben we dan bij het Zoekelaan. Hier zal het afscheid plaatsvinden. Dat betekent dat hier toch een combinatie is van het keersen, want dat mag in Vrenscher net missen. Op welke dag eigenlijk, ik denk maar zeker net op Koninginnedag. Nou, dat wie wel even ziekje, hoe we dat eventjes wat bij elkaar krijgen moesten. Een van de aardige dingen die er gebeuren zullen is dat Nienke Laverman er een speciaal lied voor haar jongenscel, wat ik ondersteund werd met een beweging terug de jeugd hier uit de buurt. En dan zal hier de bus kleerstenen met het Koninklijk Gezelschap weer vertrekt die kant op.